donderdag gaat Sina de ecologische tour op met een wekelijkse toffe tip voor een vrije tuin zonder gif. Met zo'n warm en vochtig weer komen de slakken overal tevoorschijn. Omdat we in onze tuin geen gif gebruiken, zetten we alleen natuurlijke middelen in. Plant bloemen die slakken niet lusten, zoals de verschillende soorten tuingeraniums bijvoorbeeld. Of wilde bloemen, zoals de grote muur en de koekoeksbloem. In kleine tuinen kan je de slakken wegvangen. Tussen de pas geplante asters heb ik eierschalen gestrooid. Met hun weken lijf gaan de slakken er niet over. Je kan ook grof zand gebruiken. In de serre tussen de sla heb ik een confituurpotje ingegraven met wat bier erin. De slakken worden aangelokt en verdrinken. Maar in grote tuinen zet je grote middelen in. Chinese zijdehoentjes lopen overal rond en pikken de slakken eitjes op. Maar de echte kampioenen in slakken vangen zijn de Indische loopeenden. Zij zoeken bij regenweer en valavond naarstig naar alle slakken in, onder en tussen de planten. Zelfs onze hosta's staan er gaaf en gezond bij. En zonder is nog altijd gezonder.